het binnen zit. Mevrouw Mommers, we zijn hier in Maastricht. Grote brand, kunt u wat vertellen? Ja, hier is vanavond een uitslaande brand gewoed in de Wittengrachtstraat in Maastricht. Die brand begon rond 6:50. De brandweer was snel aanwezig en binnen 3 kwartier kon het zijn brandmeester worden gegeven. 2 bewoners zijn niet gewond geraakt. 1 brandweerman, daar zijn verhoogde CO-waarden, monoxidewaarden bij gemeten. Hij is ter plekke door ambulancepersoneel bekeken en uit voorzorg even naar het ziekenhuis gebracht. Weet u iets over de oorzaak van de brand? Daar heb ik nog geen informatie over. Zijn er gevaarlijke stoffen vrijgekomen? Er is een kleine hoeveelheid asbest vrijgekomen. Die is eigenlijk in het gebouw zelf vrijgekomen, een heel kleine hoeveelheid voor het pand zelf. En dat wordt zo meteen door een gespecialiseerd bedrijf opgeruimd. Hoe gaat het nu verder? Nou, we zijn bezig met de afrondende werkzaamheden. En dan kunnen we terug naar de kazerne. Gaat de politie nog onderzoeken wat de oorzaak is? Ik ga ervan uit dat de politie nog onderzoek doet.